gaan nu het hout uitsorteren. En we gaan dus eerst de 4 balken pakken voor het ondertafelement van de schuur. Dat zijn deze. Hout van stam voor de molen. Oh ja, zie het. Oh, deze is al opgeleend, zeg maar. Deze is al opgeleend. Dit is het andere stuk ondertafelement met die. Ja? En dan moet ik nog eens zo langer maken. En daar moet ik nog half houtverbinding in zetten. Die heb ik ook allemaal al afgetekend. Dus het is een liplas met een haak. Ja, klopt, ja. Met stout. Ja, je hebt de tekening ervan leggen. Dit is hem. Oké. Okay. Haaglasverbinding. Ja. Mooi. En zolang je dus die... dat zijn die liggers, hè? Ja, klopt, ja. Zolang je hem heel makkelijk op. Het is onwijs sterk. Ja. Want dit wordt dan het ondertafelement. En dan heb je straks die half houtverbindingen daarin zitten. En dan maken we dan met de kettingfrees een vierkant gat in. En daar valt weer de pen in van de staander. Precies. Dus... Van het lijf? Nou, van het ondervierkant. Oké. En daar komt natuurlijk de molen bovenop te staan. Prachtig. Dus we gaan eerst nog, zeg maar, net als wat daaronder zit, zo'n frame maken. Zo, ja. En daar maken we er 3 van. En daar komen een paar liggers bovenop. Ja. En daar zetten we dan de molen bovenop. Ja. Alleen het wordt een beetje zwaarder dan dit. Ja, dit 12x12 denk ik dat dat is. Ja. Daar 20x20'ers liggen. Ja, want je bent nou bezig. Ja. Dus lekker. Mooi leerproject, hè? Dan. Ja, dat zeker. Voor je eigen molen werken. Ja. Dus die achterste die is nou al op lengte, die hier ligt. Ja, ik moet hem alleen hier nog afkorten. Ja, precies, dat vervelende stuk eraf halen. Dus dit wordt de lengte van de schuur? Ja. Inkomen met die liplas aftekenen. Ah, je hebt het al even gedaan. Heb je die gisteren gedaan? Ja. Dus het is nu weer even zoeken. Ja. Als je maar niet zenuwachtig van mij wordt. Nee, dat zeker niet. Dan ben je zo langzaam wat wel gewend. Ja. Stoot weer. Ja. Dus ik zag hem straks met die grote Makita zagen. Ja, ligt daar ook. Daarachter. Ja, ligt erachter. Die zag ik van hier tot hier zag ik hem plak af. Ja. En dan zag ik hem klein in met de kleine vest op. Ja. En dan hak ik hem uit. Precies. Dus straks gaan we hem plakken. Gaat die deur open doen als je even de deur open. Ja, dat is het makkelijkste. Camera, over dat klotje. Hij heeft lopen, ben ik zo, denk ik. Bovenop.
Ja. Ik zou deze bak even een beetje dieper af, want hij wipt deze nog wel. Goed dan. Je had weer uit de hulp, hè? Zijn nu je collega's natuurlijk. Ja. Kerne. Het is een half houtverbinding dan, hè? Ja, klopt, ja. Beetje. Zo meteen als die de andere twee delen van het ondertafelement ook af zijn en die kepel leggen op elkaar. Dan gaan we hier met de kettingvrees het vierkante gat in maken waar die paal in komt. Dus die verbinding komt ook nooit meer uit elkaar. Nee, precies. Waar de molder dan op staat? Ja. Ja. Klopt. En dit wordt hem, Stan? Dit wordt hem. Zo. Neus, wacht nou. Dit is ook een. Oh, dit is prachtig. En heb je de volle lengte, hè? Heb ik de volle lengte, ja. Oké, dan hier zie je zo. Prachtig, toch?